الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيम। जो लोग ईमान लाए हैं उनका दोस्त अल्लाह है कि अंधेरे से निकाल कर रोशनी में ले जाता है, और जो काफिर है उनके दोस्त शैतान हैं कि उनको रोशनी से निकाल कर अंधेरे में ले जाते हैं। आमीन। Best brothers, sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vrede zij met u allen. Mogen de genade van de Almachtige en zijn zegeningen op ons allen rusten. Wederom welkom bij deze speciale gelegenheid voor ons allemaal op de vrijdag. Om met Juma samen te zijn, samen Allah te loven en te danken. Allah te aanbidden, om leiding te vragen. Ik wil het vandaag met u hebben over licht voor ons allen. In het weekend van 24, 25 december, dat weet u allemaal, zal het kerstfeest worden gevierd door onze christenbroeders. En voorafgaand aan het kerstfeest hebben de christenen de adventsperiode. Dat is een periode waar ze zich voorbereiden naar het kerstfeest toe. En de adventsperiode is ongeveer 4 weken, 4 zondagen voor kerst. En wat doet men als aanloop naar kerst toe? Op elke zondag maken ze een kaars aan. Op 4 zondagen eerder 1 kaars. De volgende zondag nog een kaars. Dus op de 4e zondag hebben ze dan 4 kaarsen aan. Waarmee ze dus symboliseren dat Jezus als licht voor de wereld voor hun is gekomen. En dit jaar op 14 december hebben onze Hindoe vrienden ook een speciale gelegenheid herdacht, namelijk Gita Jayanti. U weet allemaal dat wij moslims in de Laylatul Qadr de openbaring van de Koran gedenken.
En ook de Hindoes hebben zo'n gedenking, dat is Gita Jayanti, waar ze dus gedenken dat de Bhagavad Gita werd geopenbaard. Dat is ongeveer 5000 jaar terug. En ook dat wordt beschouwd als, zeg maar, zij beschouwen het als een licht voor de wereld. Zoals we lezen in een artikel op India Today. Bijna 6000 jaar geleden op die dag verlichtte een verblindende flits van schitterend licht het firmament van de menselijke beschaving. Die flits, die wonderbaarlijke spirituele gloed, was de boodschap van de Bhagavad Gita. En zo zien dus de christenen deze periode als een periode van licht. En ook de Hindoes beschouwen dit als een periode van licht. Ook de Koran heeft heel wat versen die over licht gaan. En daar wil ik het vandaag met u over hebben. Ten eerste wordt geloof als licht aangeduid, zoals we zien in hoofdstuk 2, vers 257, wat ik eerder aan het begin heb gereciteerd. De vertaling luidt: Allah is de vriend van degenen die geloven. Hij brengt ze vanuit het duister in het licht. En degenen die niet geloven hebben het duivels tot vriend, die hen uit het licht halen, het duister binnen. Zoiets lezen we ook in hoofdstuk 14 vers 1, waarin Allah zegt: ik Allah ben de ziende, een boek dat wij aan jou, Mohammed, hebben geopenbaard, zodat jij de mensen met de toestemming van hun Heer vanuit het duisternis naar het licht mag leiden. En zo zijn er nog meerdere versen, bijvoorbeeld hoofdstuk 57 vers 9. Hij is het die een duidelijke boodschap naar zijn dienaar stuurt, opdat hij jullie uit het duister tot het licht mag leiden. En in dergelijke versen wordt geloof dus beschouwd als licht en ongeloof wordt beschouwd als duisternis. Ook de Koran wordt aangeduid in de Koran als licht, zoals we zien in hoofdstuk 22 vers 8. Onder de mensen is er degene die zonder kennis over Allah reden twist en zonder leiding en zonder een verlichtend boek, Koran als licht. Hoofdstuk 64 vers 8. Dus geloof in Allah en zijn boodschapper en het licht dat wij hebben geopenbaard. Allah, boodschapper en het licht als openbaring, de Koran dus. Ook de profeet, vrede zij met hem, wordt met licht aangeduid in hoofdstuk 33 vers 45 en 46. Waarin Allah zegt: o profeet, waarlijk hebben wij u gestuurd als een getuige en een brenger van goed nieuws en een waarschuwer en als een uitnodiger tot Allah met zijn toestemming en als een lichtgevende zon. Profeet als lichtgevende zon. Bepaalde moslimgroeperingen die zien het letterlijk en ze zeggen dat de profeet zijn lichaam letterlijk licht uitstraalde en dat hij geen schaduw had en dergelijke. Maar dat is niet wat de Koran bedoelt. De Koran is bedoeld dat de profeet qua karakter en qua zijn functie in de maatschappij van toen licht heeft gebracht, spiritueel licht. Het is ook goed te weten dat de Koran ook eerdere openbaringen beschouwt als licht. Vaak zijn gelovigen van mening dat alleen hun eigen religie de ware religie is en alle anderen gaan naar de hel. En dan heb je ook binnen zulke religies sectes, groeperingen die vinden: alleen mijn groepering gaat naar het paradijs en allemaal, al zijn ze van dezelfde religie, die gaan ook naar de hel. Wat leert de Koran ons hierover? We zien in hoofdstuk 6 vers 91 staan waar Allah zegt: waarlijk hebben wij de Torah geopenbaard die een leidraad bevat en licht. Aan de hand hiervan spraken de profeten die zichzelf onderwerpen aan Allah recht onder de Joden en de rabbijnen en de schriftgeleerden. De Torah, dat was dus voor de Joden. En in het volgende vers, hoofdstuk 5 vers 46, lezen wij: en na hen stuurden wij in hun voetstappen Jezus, de zoon van Maria, die bevestigde wat er voor hen was van de Torah. En wij gaven hem het evangelie dat een leidraad bevat en licht. Dus Torah en evangelie, zeg maar Oude en Nieuwe Testament, worden ook door de Koran als bron van licht aangeduid voor hun gemeenschap. En we lezen evenzo in hoofdstuk 35 vers 25 van de Koran: en als zij jou afwijzen, o Mohammed, degenen voor hen wezen ook af. Hun boodschappers kwamen tot hen met duidelijke argumenten en met geschriften
en met het verlichtende boek. Allah zegt, als zij jou afwijzen, o Mohammed, ook degenen voor hen werden afgewezen door hun volk. Dus ook daarvoor zijn er profeten geweest met geschriften die werden afgewezen enzovoorts. Dat is ook met Mohammed gebeurd. Belangrijk in dit stukje, in dit verband is te weten dat dus de Koran ook eerdere openbaringen als licht beschouwt voor hun volgelingen. Hierbij is het ook belangrijk te vermelden als de Koran het heeft over een boek, dat het niet per se een fysiek boekwerk hoeft te zijn. Ook goddelijke openbaring wordt in de Koranische termen ook wel eens als boek aangeduid. Dus we hebben gezien, geloof kan licht zijn, de profeet Mohammed kan licht zijn, de Koran kan licht zijn en ook de gelovigen kunnen worden aangeduid als licht, als bezitters van licht. Zo zien we in hoofdstuk 57 vers 19. Degenen die geloven in Allah en zijn boodschappers, dat zijn degenen die waarheid liefend en getrouw zijn bij hun Heer. Zij hebben hun beloning en hun licht. Evenzo in hetzelfde hoofdstuk 57 vers 28. O jullie die geloven, voldoen jullie plicht aan Allah en geloof in zijn boodschapper. Hij zal jullie 2 porties van zijn genade schenken en jullie een licht geven waarin jullie zullen lopen en hij zal jullie vergeven. Ook hier worden de gelovigen als licht aangeduid. En hier lezen we nog iets extra's erbij, dat Allah 2 porties van zijn genade zal schenken. Waarom worden per se hier 2 porties van de genade genoemd? 1 portie in deze wereld, 1 portie in het hiernamaals. En zo lezen we ook in hoofdstuk 45 vers 46, om het weer even over die 2 porties nog even daarover te hebben. Dat de gelovige 2 tuinen zal hebben. En daarmee wordt bedoeld een tuin in deze wereld en een tuin in het hiernamaals. Dus beloningen voor goede daden, daarop hoeft men niet te wachten tot na dit leven, tot in het hiernamaals. Ook in dit leven al kunnen we onze beloningen krijgen voor goede daden. We zien ook in hoofdstuk 57 vers 13. Op de dag waarop de hypocrieten tegen de gelovigen zullen zeggen, wacht op ons, dag des oordeels. Wacht op ons, zodat wij jullie licht van jullie kunnen lenen. Er zal worden gezegd, keer terug en zoek een licht. Dus hier wordt als verschil tussen gelovigen en hypocrieten gezien dat de gelovigen licht hebben en de hypocrieten hebben dat niet. Hoofdstuk 66 vers 8. O jullie die geloven, wens jullie tot Allah met oprecht berouw. Het is mogelijk dat jullie Heer jullie zonden van jullie zal verwijderen en jullie tuinen zal door binnentreden waardoor rivieren stromen. Op de dag dat Allah de profeet en degenen die met hem geloven niet zal vernederen. Hun licht zal voor hen uitschijnen en aan hun rechterhanden en zij zullen zeggen, onze Heer, vervolmaak voor ons licht en schenk ons bescherming. Ook hier worden de gelovigen op de dag des oordeels aangeduid met bezitters van licht. En een extra punt hier is een dua die de gelovigen op die dag zullen zeggen. Vervolmaak voor ons licht. Waarom deze dua als ze deze wereld iets hebben verlaten? De betekenis hiervan is dat geestelijke vooruitgang niet alleen voor deze wereld is. Ook als we deze wereld hebben verlaten, de ziel gaat verder en de ziel blijft niet statisch op één niveau. Ook in het volgende leven blijft de ziel zichzelf ontwikkelen. En dat is ook de bede die dit vers noemt, waar de gelovigen ook na dit leven zullen bidden. Onze Heer, vervolmaak voor ons licht en schenk ons bescherming. Dus de groei, het lichaam blijft achter, maar de geest, de ziel die overgaat, die blijft doorgroeien, doorstreven naar beter. Allah noemt zichzelf ook licht in de Koran. Een heel mooi vers, hoofdstuk 24 vers 35. Allah is het licht van de hemelen en de aarde. Een gelijkenis van zijn licht is als een zuil waarop een lamp staat. De lamp staat in een glas. Het glas is als het ware een heldere ster. Aangestoken vanuit de gezegende olijfboom. Niet in het oosten
noch in het westen, waarvan de olie licht geeft zonder dat het wordt geraakt door vuur, licht op licht. Allah leidt naar zijn licht wie het hem behaagt en Allah brengt voor de mens gelijkenissen naar voren. Dat lezen we dus in hoofdstuk 24. En hier wordt aangegeven dat het goddelijk licht van de Koran voor de hele wereld is bestemd, want het staat hoog op een zuil. Het is aangestoken vanuit een olijfboom, zeg maar olijfolie, die niet tot het oosten of het westen behoort. Het is dus niet gebonden aan het oosten of het westen. Verder is het licht in een glas en zodoende is het zeg maar beschermd. Dat kan niet zomaar worden uitgeblazen. En over de bescherming van dit licht zegt de Koran in een ander vers, hoofdstuk 9 vers 32, over de ongelovigen. Zij wensen het licht van Allah te doven met hun monden en Allah staat niets anders toe dan de vervolmaking van zijn licht, hoewel de ongelovigen dit afwijzen. Hier zegt Allah dus dat hij, het licht, zijn licht blijft beschermen. En we zien dat er vanaf het begin van de islam al 1400 jaar zoveel tegenstand is geweest. Tegenwoordig ook in de westerse wereld, u heeft het allemaal wellicht gevolgd, Nederland, Frankrijk, andere landen. En toch blijft het licht van de islam zich verspreiden, toch blijft de islam nog groeien. Het is de belofte die Allah heeft gedaan dat hij zijn licht zal beschermen. Dat zijn een beetje de versen, enkele versen, er zijn nog veel meer, waar de Koran het heeft over licht. Allah als licht, de Koran als licht, de profeet als licht, het geloof als licht. We gaan nu, zoals ik al zei, richting het kerstfeest. Een periode dat door nagenoeg iedereen, ongeacht welke religie die aanhangt, als een periode van plezier, van vreugde wordt beschouwd. Een periode waar we misschien een beetje extra vrij hebben. Een periode waar we met familie bij elkaar komen, met het gezin bij elkaar komen. Laten we deze periode benutten om ons alvast te bezinnen hoe ons afgelopen jaar is geweest. Het jaar dat bijna afgelopen is. En laten we ons voornemen om middels gebed, meditatie en bezinning meer licht in ons leven uit te nodigen. Laten we de Koran als licht als voorbeeld nemen. De profeet als licht nemen als voorbeeld. Allah's wetten, regelingen als licht nemen als voorbeeld. Voor zover we dat nog niet hebben gedaan, nog niet genoeg hebben gedaan misschien, is nooit te laat. Morgen kan het te laat zijn. Dus een voornemen om te zeggen ik zal 1 januari beginnen. Kan natuurlijk, maar wie garandeert ons dat we 1 januari zien? Als er een goed voornemen is, we hebben straks wat extra vrije dagen zoals ik al zei. Laten we proberen van deze vrije dagen gebruik te maken om alvast de routine van ibadah ons eigen te maken. En waar nodig en mogelijk laten we ook zelf een licht zijn voor onze omgeving. Het licht dat wij van Allah ontvangen. Laten we dat ook uitstralen naar onze omgeving toe. Misschien zijn er mensen die verdriet hebben. Mensen die in rouw verkeren. Die wat hulp, wat troost nodig hebben. Als we in de gelegenheid zijn hun dat daarmee te ondersteunen, laten wij dat doen. Zij die in moeilijkheden verkeren. Financieel is een zware tijd voor zoveel mensen. Als wij kunnen helpen, laten we helpen. Laten we niet alleen voor onszelf leven. Laten we ook kijken waar wij in de maatschappij op welke manier dan ook hulp kunnen verlenen. Laten we proberen dat ook te doen. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
Zoals bij ons gebruik is, zullen we een smeekbede doen. Voor hen die het misschien zwaar hebben, zieken, dat Allah uit zijn genade hen mogen bevrijden. Zij die deze wereld hebben verlaten, dat ze allemaal in vrede mogen verkeren. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah toe, de Heer der werelden, de weldadige, de genadige, meester van de dag des oordeels. U aanbinden wij smeken om hulp. Leid ons op het rechte pad. Het pad van hen aan wie u gunsten heeft geschonken. Niet op dat van hen op wie uw boosheid is neergedaald, noch van hen die dwalen. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. O Allah, verhef en zegen Mohammed en de ware volgelingen van Mohammed, zoals u Abraham en zijn ware volgelingen heeft verheven en gezegend. Voorzeker, u wordt geprezen, verheerlijkt. Rabbana atana fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Onze Heer, schenk ons het goede in deze wereld en het goede in het hiernamaals. En behoed ons voor de straf van het vuur. Rabbi ij'alni muqimus salata wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون عباد الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولا ذكر الله أكبر آمين.